Hey, nog eenmaal Happy Mother's Day to all you moms. Ik vrees dat je hier bent. Großmamas, vielleicht Urgroßmamas. Dankeschön für hier zijn van de eerste dag, wo we de mamas hoog geven, de mamas eeren. En etwas weiterlaten, dat we entleven en wat van Engerscheid ze merken in ons leven. Mother's Day is een big deal. Dat is een bijzondere dag. En vielleicht haben von jullie samen Geschenke gekauft, Blumen gekauft. We hebben hier ook wat bloem voor de moms. Ik naam deze message mooier als bloem, want dat zijn zo'n goede memories wat we hebben van onze mom. De zei dat de phone traffic, dus wat de phone doen van de is 37% naar in Noord-Amerika, wat moms phone. Veel van jullie hebben vielleicht al, je wordt nog jullie mom phone en Happy Mother's Day wensen, of vielleicht de hand voor ergens special dingen doen. De zei ook dat is een van de drukste deel in de restaurants. Mensen voor uit naar de restaurants, mom uit nemen en met op eten. Een viertel van al die bloemen wat gekauft wordt durch het ganze jaar, een viertel van die zijn gekauft worden on Mother's Day. Mensen kopen bloemen en hier zijn sommige dingen wat de mamas zijn. Wat zij het ganze lijstje worden gleich te doen, of wat zij worden gleich te hebben on een Mother's Day, on een dag. En de grote part van de moms, die zijn dat zij worden gleich met ihrer familie top te zijn. Just be with family. Waar met onze kinderen, grootkinderen met familie top zijn, je Schwester, best met familie top zijn, met loved ones. 30% van de moms, die zijn, zij worden van der bloß gleich te slopen. En al de jonge mamas zeggen, amen. Al de jonge mamas wat de kleine baby's hebben, wordt gewoon best einfach mal slopen, right? 30% zeggen, ze worden gleich best een day off te hebben, den dag off hebben. En best vielleicht even tijd alleen hebben, best dat ze kunnen mal zelfs waren denken en refresh. 11% van de moms, die zeggen, ze worden gleich een spa-day te hebben, dus uitvoeren, haarloten smaak abfixen, vinger alle smaakzaken, bis ze er een smaak zet. Hier zijn sommige dingen wat de moms zeggen, wat ze het ganz wenigste worden gleich te hebben. En dat is het nummer 1, dat ze willen niet nog een kuffel meer hebben, nog een t-shirt, wat er wordt boven zijn, de wereld de beste mom, world's best mom. De mamas zeggen, dat wil ze liever niet. De mamas zeggen, ze willen liever niet een vacuum cleaner hebben, een vloerstok, een basen, maar zo'n dingen. Dat is ook niet een gouden geschenk, zo man, want je zult gekauft hebben, versterkt dat, je heeft dat lot daar. De mamas zeggen ook, ze willen niet gleich een wegschulte hebben, wo ze kunnen bewegen. Maar want je dat gekauft hebt, please, dat het ook niet heeft, dat zijn slechte gift-ideas. Hier is een beeld van mijn mom. Mijn mom die leeft al niet meer, ze starf in 2019. Mom die gleich zei bloem, ze weer lieftoelig, ze heeft een deel dingen wat ik goede memories heb van mijn mom. Maar ik heb meer memories is best dat ze bloem gleicht. Ik heb goede memories van hoe ze met haar gitaar speelt en zingt. En hoe ze ons van ganz klein aan heeft van God zijn schijnheid verteld. Mijn mom die kwam van een heim waar niet een mama was. Haar mom starf als ze ganz klein was. En dan bevriend grootpapa zich, dan starf die mama ook. En dan is ze alle weer, dan had ze nog eenmaal een mom. En zo daarna heeft mom veel gereed van God zijn schijnheid. Vandaar wil ik jullie moms moeten spreken, wo immer je zijn in jullie season en leven. Vielleicht zijn in een season waar je groot kleine kinderen hebt. En de kinderen optrekt, vielleicht zijn de kinderen teenagers, of ouderaten, of vielleicht zijn een grandma, great grandma. Ik wil jullie pas moeten spreken in een season wo immer je zijn vandaar. En jullie weten dat je merkt een grote invloed in jullie kinderen vandaar nog immer. Krijg nu een wat van season je zijn in leven. Je als moms, je spreken jullie familie moeten, jullie kinderen. Je zijn allemaal encouragement, allemaal moeten spreken. En je zijn een goed voorbeeld voor jullie kinderen. Met den geloven wat je hebt aan God. En dat je vast aan God leven en ook van God zijn schijnheid vertellen. Vandaar wil ik nog een tekst kijken. In 2 Timotheus 1, wanneer je de Bibel hebt, kan je de hand draaien. En wat is de oude zaai, die zegt is dit, dat de hand wat de wie schakkelt, regeert de wereld. The hand that rocks the cradle rules the world. En vandaar willen we nog
2 Mamas kijken wat goede bijspel zijn, wat een grote Einfluss sind gewesen in Timothy und die Welt hat verändert. Sie haben ihn abgetrocknet, die Großmama und die Mama, die trocknen Timotheus ab. Und Timotheus hat sehr große Dinge getan. Wir lesen von der und haben von ihm in der Schrift. Und so, das handelt sich Timotheus seine Mutter und seine Großmutter. Die trocknen ihn ab, von jung an, die lehren ihn. Und dann Luther, dann will Paulus sich Timotheus mit Antop in der Ministry schaffen und rüber zu gehen, das Evangelium zu verbreiten. Paulus, der sah am an als ein Lehrer in der Kirche und verschiedenste Dinge. Wo ich kann sagen, dass Paulus handpickt hat, dann lese ich den Rüten, sagt, du bist die rechte Person. Und dort wir, wenn Paulus, der kann die Mama und kann auch die Großmama. Und so das ist die Geschichte, was wir von der wollen lesen. So 2. Timotheus 1, von Vers 1 bis Vers 8. Paulus, Christus Jesus sein Apostel, durch Gott sein Will, geschickt, das Leben bekannt zu merken, dass Christus Jesus bringt, nur Timotheus, mein Leben sehen. Möge Gott, der Führer, unseren Herrn Christus Jesus, die Gnade, Mitleid und Frieden schenken. So, das sind die Greetings. Paulus, der schreibt einen Brief, er schreibt einen Brief nach Timotheus, und das ist er anbereist. Und er nannt ihn als sein Sehen. Und, aber das ist er anbereist in den Brief. So, er schreibt den Brief, und er hat wieder das in Vers 3, er sagt, ich danke Gott, den ich mit den reinen Gewissen dein, so als meine Führer für mich deuten. Ich danke ihm auch Tag und Nacht in meine Gebete, wenn ich an die denke. Das ist der Brief, was Timotheus kriegt von Paulus. Und wenn ich an die Thron denke, sticht in mir das Verlangen ab, die zu sein, weil es dort wird für meine Freiheit sein, weil ich denke an den wahren Glauben, den ich erstens alle deine Großmutter Lois, auch deine Mutter unique haben und den du auch sicher hast. So er redet hier von der Mama, von der Großmama, von den wahren Glauben, was er hat. Und er sagt wieder in diesem Brief, und das will ich den Brief schreiben. Und ein anderer wird, das will ich das schreiben. Das will ich die ermahnen. Die Gove im Leben zu holen, die Gott die jef. Die Gott die jef, was ich meine Hang ab die lädt. Weil Gott jef uns nicht einen Jes, der uns falsch merkt, aber ein Jes von Leib und Kraft, und dort wir uns beherrschen können. So das ist der Brief, was Paulus schrift nach Timotheus. Timotheus, der war in einem Heim ab, ein Mixed Marriage, würde wir können sagen, eine vermischte Ehe. Seine Mama war jüdisch und sein Dad war griechisch. Sein Dad kam eigentlich von einem anderen Land auf. Wir glauben dort, sein Dad war nicht im Glauben. Von alles, was wir lesen können, beschriftet es, von sein Dad, Timotheus, sein Dad nicht im Glauben war. Er kam von einem Dorf, das nennt sich ein Town, das nennt sich Lystra. Von der Tag aus dort Turkey. Aber Paulus, der schreibt hier, das ist ein Brief, er schreibt, das ist noch sein Sehen. Er sagt, du bist mein Sehen im Glauben. Meiner steht, wo Timotheus, oder wo Paulus Timotheus beschreibt, dann redet er von dort, wie denken wir rein, wir sind like-minded, wir können top schaffen, wir denken wir rein, und du bist mein Sehen im Glauben. Paulus und Timotheus, der haben sehr verschiedene Charakters, die wir sehr verschieden. Und danach sagt er, wie denken wir rein? Wir sind in diesem Ministry top, wir können top schaffen, even wenn wir auch sehr verschieden sind. So, ich will Ihnen von der 3 Dinge geben, 3 Points, wo ihr kann Ihre Kinder lernen, Ihre Großkinder lernen, wo ihr kann investieren, was mitgeben zu Ihren Kindern, Ihre Großkinder. Und so, das ist vielleicht ein bisschen Dollar für die jungen Mamas. Aber ich glaube, das ist something hier bei uns alle. Das wird something sein für Jünd, für die Großmamas, Urgroßmamas, oder even für uns Männer. Wir können ein bisschen gucken, was für einen Charakter Timothy hat. Und so, wo wir stehen, wenn wir auch noch gelernt dort wir uns auch können lernen und ändern. Und so, hier sind some Characters, some Charakters, was Timothy hat und some Dinge, was ihr können abschreiben, was ihr Jünger können lernen. Nummer 1 ist Leichtigkeit und Wirkhartig. Tenderness. Das sind Dinge, was Timothy hat. Timothy, der war leichtig, er war wirkhartig, auf Englisch würde man sagen tender. Paulus, der schreibt das in Brief nach Timothy, als er im Jail war. Und das wird nicht bis in gewöhnliches Gefängnis mit das wird ein Gefängnis, was ein Loch war, wo sie den Menschen anschmeiten und vielleicht mal einmal,
30 oder wie viele Menschen in ein großes Loch sind. Und so, dass wir in Death Row, würde wir können sein, das wir seine letzte Teil. Und so, das, wo Paulus das in Brief schrift, viele glauben, das ist der letzte Brief, was Paulus geschrieben hat, und der geht noch Timothy. Und so, er sagt zu Timotheus, ich denke an deinen Thron. Ich denke an deinen Thron. Ich denke an, dass du healst, Timothy. Und das kann sein, das wird sein, durch was, wo Paulus in Ephesus war, und er stahl Timotheus da in der Kirche an, als ein Lehrer, die Kirche, die wir nicht in so einer guten Lehre sind, und wir lesen, dass Timothy die hielt. In Apostelgeschichte 20, da wird die Elders alle taub, und sie nehmen Aufscheid, und das auch war beschrieben von, dass Timothy hielt. Und so Paulus die Schrift in der Schrift von Timotheus, dass er emotional war. Und für some von uns Männer, vielleicht viele von uns Männer, das würde ein bisschen Scham sein. Like really, Paulus? Like wirklich, das musst du nicht schreiben, dass ich hielt. Und aber Paulus beschreibt, dass er wie emotional. Timothy, der wie empfindlich, der wie mitfühlend, besonders zu den Menschen, was er kann, den Menschen, was er lebt. Und so Timotheus, der wie leiftolig, er wie ein Leiftool, ja, wie gehört ja man, von was wir belesen können. Und so ich will uns Männer alle bis Mutter sprechen und uns sagen, das ist eine gute Eigenschaft in einem Mann. Irgendein Schassel kann sich Beruf und Macho abstellen, aber das haben nicht alle hat gelehrt, leiftolig zu sein und Mitleiden zu sein. Und so für jene Moms, lehrt jene Kinder, leiftolig zu sein und wirkwartig zu sein. Die Frage ist, von wem lehrt Timotheus das? Von wem hat er das gelehrt, dass er leiftolig wird, dass er mitleidend wird? Und so ich glaube, das kommt von seiner Mom und von seiner Großmam. Seine Mom und seine Großmam haben das gelehrt, als er noch ganz jung war. Timotheus, sein Dad, der starb, als er noch ganz jung war, als Timotheus noch ganz jung war. Und so ich glaube, dass der Charakter hat er gelehrt von seiner Mom und von seiner Großmam. Ich glaube, die ganzen meisten Menschen, würde wir können sagen, die leiftolig sind und mitleidend sind, das haben wir gelehrt von unserer Mom. Unsere Mom hat uns das gelehrt, leiftolig zu sein. Und so für all für jene Moms, Großmamas, ein von den besten Dingen, die größten Dinge, was ihr kann jene Kinder mitgeben, jene Kinder lehren, das ist, dass wir leiftolig sind. Dass leiftolige Menschen sind. Nummer 2, noch ein Ding, was Timotheus hat, er wird gottesfürchtig. Er hat Gottesfurcht, Godliness. Das ist, was das meint, ist, er hat verlangt, Gott not zu folgen. Das Wort Gottesfurcht, das braucht wir nicht sehr viel mal in unserer Rede, wenn wir vertalen. Der Gegenteil von dort ist gottlos. Und dort brauchen wir manchmal. Wir sagen manchmal, die leben gottlos, oder das ist ein gottloses Volk, oder das ging der gottlos daher. Die Dinge, dort brauchen wir das Wort manchmal. Und Gottesfurcht ist kriegt das Gegenteil. Godliness, oder godly, auf Englisch würde wir sagen. Nochmal würde wir sagen, they have godly children. Die haben Kinder, die gottesfürchtig sind. Aber ab Deutsch brauchen wir das vielleicht nicht so viel. Aber das, was Timotheus hat. Paulus sagt hier in diesem Brief, erstens, ich denke an den wahren Glauben, your godliness, dass du Gottesfurcht hast. Die erstens all in deine Mom, was deine Mom hat, die was deine Großmam hat und die was du daneben auch hast. Das ist, wie ich das erst an denke, wenn ich an die denke. Und das Interessante, denke ich, ist, hier ist nicht beschrieben von seinem Dad. Das wie die Mom und die Großmam. Na, mit das gesagt, will ich sagen, dass ich glaube, dass es sehr wichtig ist, dass der Dad da ist und dass die Mom da sind, dass die beide Kinder lehren, dass die beide gottesfürchtig sind und beide die Kinder lehren. Der Dad hat einen großen Part, was die beitragen kann in der Familie. Aber von der ist es der Tag, wo wir die Moms hochheben und die Moms ehren und sagen, wo geht ihr dann mit ihrer Arbeit und dann bis ihr reminden, ihr Mutter sprechen. George Campbell Morgan, dat wie een prediger in England. En hij leefde van 1863 tot 1944 starf hij. En dus Morgan, dat wie een zeer famous prediger, zeer veel mensen hebben gehoord in Engeland.
Hij had een goef om zijn diepe theologie uit te brengen, mensen te leren. En hij was zeer bekend met de schrift. Hij kan de schrift zeer goed. Veelmaal is hem beschreven, wanneer we hem nu van hem lezen, is hem beschreven als de prins van Prediger. Dus hij was een beetje buitengewöhnlich zeer guter Prediger, wat werkelijk het woord predigen deed. En dus Campbell Morgan, der had 4 zeens. En deze 4 zeens, dat waren ook alle predikers. We ook alle prediker. En eenmaal op een familietop komen, dan vraagt op eenmaal een persoon, zo, zeg me mal, zo, wer is de beste prediker? Der is hier, en de 4 zeens, zo, wer is de beste prediker? En die zeens zeggen alle tegelijk, onze mama is. Onze mama is de beste prediker. Campbell Morgan, de dad, zei, zijn handgeven ten predigen zelfs, dat kwam ook van zijn mama ziet. Dat kwam van de mama. Hij zei dat zijn mama, die had hem geleerd van ganz klein, had hem de Bibelgeschichten gelezen en hij had de Bibel kennengelernt door zijn mama. Campbell, die was 13 jaar oud, als hij zijn eerste boodschap gaf. En hij had einfach een grote life voor predigen. Maar hij zei dat kwam door zijn mama. Hij zei dat hij weer ganz klein geweest. Dan had zijn mama een Bibelgeschichte verteld. En dan had zijn zuster ihre Pappen alle abgesteld op stijlen. En dan had hij de Pappen gepredigt. Wer van jullie kinderen speelt nog mal kerk en de Pappen zijn abgeleend? Ja, die kinderen die zijn dat van klein. Maar hij zei, hij had de Bibel kennengelernt van zijn mama. En Campbell zijn vrouw had de jongens dat ook geleerd van klein aan. Dat is de raad dat we alle kunnen tegelijk zijn. Onze mama is de beste prediker. Die heeft ons geleerd. Die heeft ons de Bibelgeschichte geleerd. En zo met dit wil ik te jullie mom zijn, wat de thuis de kinderen optrekken. Meermaal dan falls ik dat vielleicht zo dat. Wer zit dit? Dat zit keiner. Dat is alle met zo behind the scenes. De dad is bij de arbeid en die leert de kinderen, je leert de Bibelgeschichte en leert de principen. Merkt het vooral in Engelscheid, wordt het irgendwo wat in Engelscheid merken? En de antwoord is ja. Dat merkt in Engelscheid. Dat is een oude Scottish zei, die zegt is dit. Een ons van moeder is zoveel waard als een punt van een prediker. Op Engels zegt dat an ounce of a mother's worth is a pound of clergy. In andere woorden, wanneer een christelijke mom is, een godsvruchtje mom is, die invloed, die is veel weg, ja, die draagt veel meer weg, als een prediker te ihre kinderen. En zo kan je dat vergeten, moms. De dingen wat je doet, de kinderen wat je, jullie kinderen wat je leert doen, dat merkt een Engelscheid. Abraham Lincoln, dat was een president in de States. En hij was de president uit de States en dat was een zware leeuw. En hij was in een tijd waar hij dat land zo te zijn taub hield. En een tijd waar dat zeer zwaar was. We geloven manchmal nu is het zwaar. Ik geloof ook dat het is. Maar er zijn ook zware tijden geweest. En zo hij hield het land taub zo te zijn in een zeer zware tijd. Abraham Lincoln, zijn mom, die starf als hij 9 jaar oud was. En zo hij was ook op ohne een mom. En op als hij de president was, dit is een famous quote, wat hij veelmaal gezegd heeft, wat van mensen van nu nog allemaal lezen doen. En dit is wat het zegt. Abraham Lincoln zei, alles wat ik zie en hooping had te worden, krijg ik van mijn mom. Oké, nu wacht een beetje om je president. Die mom, die starf is, die denkt je oud weer, wat kost je dat zijn? Laat dat hem leven, wanneer je de president bent. En hij zegt, hij zegt, geen man is arm, wat een godsvruchtje mom heeft. Zo laat je dat bij aanzinken, mom. Al die moms wat hier zijn, te jullie kinderen, te de nächste generation wat er komt. Schrijven zijn dat de kinderen, de eerste 5 jaar, die zijn het ganste indruksvol te de kinderen. En andere weer, de kinderen, wat eerst 5 jaar oud zijn, dan had het grootste part van haar karakter is dan al ontwikkeld. Haar karakter is ontwikkeld, is developed. In de eerste 5 jaar. En zodat dat een beetje wicht opleidt op je jonge moms alle. Maar dat is ook wichtig. Dat is wichtig wat je jullie kinderen leren. 20% van de karakter waar de kinderen zijn is al ontwikkeld, wat die 5 jaar oud zijn. Een andere zeer beroemde, famous prediker, die zei dat de kinderen die zullen den weg naar Himmel weiten,
wanneer ich 5 Jahre alt zijn oder 7 Jahre alt zijn. Die Kinder zullen weten waar de wachten om Himmel is wanneer die 5 Jahre alt zijn. En zo dat is een deel wicht op wat je moms doen. Nummer 3, nog een karakter wat Paulus zegt, wat Timothy had, wat hij aan Matt geeft, dat is braaf en ongeneem. Übernehmend zijn. Braaf en übernehmend zijn. Hij zegt in vers 6 dat dit is waarom ik die ermonen, en dit is waarom ik die den brief schreef, to encourage you. Dit is waarom ik die den brief schreef, dat u de goof om leven te houden. Dat u was de goof om leven houden wat u has. Dat God die heeft, zegt die de hang opleidt. En God heeft ons niet een yes geeft van angst, van verzaam zijn, maar een yes van kracht. Du hast kracht. Nu go verder weg. De hele yes wat die kracht geven en du kost het down. Så det gaat waar terug naar wat hij eerst zei, dat die mom, die grootmam, die hoort dus een ware geloven. En ik weet dat du hast den ook. En nu zit hij ten broer zijn. Nu go verder weg. Hij zegt een andere weer, du hast keine oorzaak om niet broer te zijn, niet übernehmen te zijn. Nu zie übernehmend. Weerkrachtigheid en Gottesfurcht, dat bij de taub, dat merkt ons rijdt, ten broer en übernehmend zijn. Dat merkt jullie kinderen broer, merkt de rijdt ten broer zijn en übernehmend zijn, want ze hebben geleerd weerkrachtig zijn en Gottesfurchtig zijn. Wohin zegt Paulus hier dat stir up the gift, zegt het op Engels, de goof om leven te houden. De originale woord, want we kijken wat dat woord werkelijk meint, dat is hetzelfde woord is wat gebruikt wordt in een windpusten dat op de kool dat de waren zullen in branden blijven. Dat is het woord wat hij gebruikt. Dus laat het niet uitgaan dat vier. Puist dan op de kool dat het vier wat in branden blijven en hier niet op. Nu is het tijd om brood te zijn. Nu go verder weg. En zo wie kan dat zijn van we lezen van Timothy, dat kan zijn dat hij een beetje blij was. Vielleicht een beetje leicht, een beetje verschachert als je was. Oder vielleicht een beetje dolle angst had je gehad. Dat is wanneer je gezegd dat God heeft ons niet een yes gegeven van angst. En nu zie je brood. En zowel we onze kinderen dat ook leren, dat ze waar brood zijn. Dat ze niet waar blij zijn, dat ze waar verder weg gaan. Paulus zegt, ik denk aan de Gottesfurcht en de lieftoeligheid. Wat du hast gekregen van die mom. So toughen up. Nu zie je tough, nu go verder weg. Du hast kracht, du hast alles wat die brukt om verder weg gaan. Ik geloof alle van ons ouderen, we gleichen deze geschichte van Timotheus, de geschichte van zijn leven. En we worden alle gleichen, want onze kinderen zullen dit een geschichte worden kunnen zijn. De ganze meeste families, christelijke families, wanneer we die worden vragen, wanneer ik die gevraagd heb, wat is het ziel voor jullie kinderen? Dus wat is het ziel? Wat wil je met jullie kinderen? Keiner van die wordt zeggen, want mijn nummer 1 ziel is dat die worden rijk zijn, dat die worden geld hebben. De ganze meeste ouderen die worden zeggen, mijn ziel is dat de kinderen worden gottesfurchtig zijn, dat die worden lief hebben voor andere mensen, dat die worden God no vallen, dat die worden God trouw zijn en dat die worden brood en übernemend zijn, God no te vallen. En ja, wie willen dat onze kinderen zullen een goede arbeid hebben, die zullen leren schaffen en die zullen wiederkomen hebben. Wie worden blij wanneer dat weer goed hebben? Absoluut. Maar de hoofdding is, wie worden blij wanneer onze kinderen worden gottesfurchtig zijn, bol zijn, dat die worden brood zijn om voor God te leven. Psalm 127, vers 3, dat zegt dat kinderen zijn een zegen van Herrn, kinderen zijn een geschenk van hem, zo als veilen en een stukje krijgen ze een toors, dus die krijgen die Herrn een toors hier bezien, en weer de veilen ben. En zo hij zegt dat is de kinderen zijn. En zo, wanneer dat is dat is dat de kinderen veilen zijn, de veilen zijn, dat je merkt om uitschakken, om die loslaten, om onze kinderen los te laten. Zo je merkt jullie kinderen uit, om die los te laten. En keiner van jullie ouderen wil den arrow, den spiesbus loslaten ohne een ziel zijn dat die wohan komen. Je ouderen hebben alle een ziel, wo jullie kinderen zullen aankomen. De veil is opgeleid, dat is een ziel. En je leert jullie kinderen dat die worden een ziel erreiken. Ik weet niet wat het voor jullie alles is, wat het ziel is. Maar hier zijn een paar dingen, wat ik geloof wat het ziel zal zijn. Het ziel zal zijn dat de kinderen worden lieftoelig zijn. Die worden gottesfurchtig zijn, die worden brood en übernemend zijn. Vandaar wil we moms jullie eren en jullie hoog geven. Jullie zeggen dat we jullie goed zijn.
En arbeidet hier keinmal ab. Falls ik zei, hier keinmal ab. En wie Inger staat nu, wie leven nu. En jene dingen wat je doet, dat de kinderen, dat is niet bloß een Engerscheid wat je merken van deel. Morgen, aber dat is voor de nächste generationen te komen. En zo houdt dat in denk, moms. Wie wil de moms alle een bloem geven? Hier verder zijn wat bloem. Alle moms die zullen een bloem krijgen. Alle grandmas, alle grootmamas, oergrootmamas. Dit is voor moms wat hier zijn, wat ha je miscarried, wat vielleicht niet een baby van deel ha. Dit is ook voor die wat wel komen een bloem hier holen voor ihre mom. Want je hier zijn, je guys hier zijn, je wil hier een bloem holen voor je mom. Je kan dat doen, je zijn een deel bloem wat we hebben. En zo komt het dat we worden hier meest voor zijn leid zijn. En dat leidt dat als de zijn, de blessing. En dit zijn zijn wat we wel even je mom zingen van jou. Dit zijn lijnen van wat uit de schrift genomen zijn. En we willen dat zingen te je moms. Dit is een zijn voor je. En die tijd wat de team hier zingt en speelt, dan kan je moms nog verder komen. Hier waar wat ladies zijn, waar je de bloem hier geven. Teresa en Christy, my wife, en Lorna. En Debbie wat er zijn. En zo komt nog ver en waar je hier een bloem geven. So ik wil een zijn beden op je. Ik vraag dat je opstaan. Moms, ik wil beden even je. En nu kan je nog verder komen je de bloem holen. God dank zijn. Voor die woord, dankzij voor wer du bist, dankzij voor dit geschenk van moms. We beten van jou voor al die moms wat er hier zijn, voor die tijd waar ze bijna zijn, voor jeder season. Is het als met jonge kinderen, oergrootkinderen, wo immer dat is. Wat immer season is zijn, even wanneer moms zijn wat van jou treurig zijn. Vielleicht wenn ihre mom hier nicht ist, al voorop gegaan is, gestorven is, oder vielleicht kinderen gestorven zijn. Wel, al deze emotions wat er opkomen van jou on Mother's Day. Ik ben een beetje bijzonder zijn. Over de mamas wat hier zijn, dat ze waar best deze kracht hebben, deze moed hebben, deze wijsheid hebben, om de kinderen op te trekken, om werkelijk een Engerscheid te merken. Ik bid vrede over de mamas, gezondheid en wijsheid, omdat ze waar niet meid waren met gouden doen, met de kinderen, met de oergrootkinderen, met de zeen zijn te de ganze familie, niet bis te de kinderen, de ganze familie ram. So we spreken een zeen op de mamas in Jesu naam. Amen.